Want u, o Heer, bent God, de Allerhoogste. U bent zeer hoog verheven boven elke God. Dagteksten, maandag 6 februari 2023. Jeremia 17, vers 9 en 10. Niets is zo onbetrouwbaar als het hart. Onverbeterlijk is het. Wie zal het kennen? Ik, de Heer, ben het die hart doorgrondt, die nieren toetst, die aan ieder geeft wat hij verdient. Niets is zo onbetrouwbaar als het hart. Onverbeterlijk is het. Wie zal het kennen? Ik, de Heer, ben het die hart doorgrondt, die nieren toetst, die aan ieder geeft wat hij verdient. Jeremia 17, vers 9 en 10. Het leerwoord gehaald uit Galaten 6, vers 9. Laten wij niet moede worden goed te doen, want wanneer het eenmaal tijd is, zullen wij oogsten als wij niet verslappen. Laten wij niet moede worden goed te doen, want wanneer het eenmaal tijd is, zullen wij oogsten als wij niet verslappen. Galaten 6, vers 9. Almachtige Heer en Heiland, onze Vader, U die in de hemel woont, wij loven en prijzen U en wij heiligen Uw naam. Onze geweldige, wonderbare Vader, U die niet ophoudt om ons dagelijks te zegenen, te bemoedigen met weer een nieuwe dag, een nieuwe werkweek. U geeft ons keer op keer nieuwe hoop, nieuwe kansen om weer met U te beginnen als wij het verpest hebben. Dank U voor uw trouw en constante leiding, uw bescherming, voorzieningen in alles wat we nodig hebben. Zo geven wij U onze wil, dat uw wil en uw wil alleen mag zegevieren in de hemel en op aarde. Help ons om ons hart te geven aan U en bij U te komen met alles wat we deze week van plan zijn te ondernemen. En mogen wij zo komen met onze geliefden, met familieleden, collega's, buren, elk een die we tegenkomen op straat, in de winkels en overal waar we naartoe gaan, Vader. Dank U dat wij ook degene die wij niet zo leuk vinden bij U mogen brengen. En help ons om niet harddragend te zijn, Vader. Laten we niet letten op wat anderen ons aangedaan hebben, maar laten wij uitstijgen erboven. En dat kan alleen als wij Uw geest toestaan om met ons aan de slag te gaan, o Vader. Help ons om het stuur los te laten en over te geven, dat uw geest in ons hart mag regeren en dat we alles afleggen wat ons hindert, zodat we dichter en dichter bij u mogen komen en mogen blijven. Dank voor uw overvloedige zegeningen, voor elke jarige, niet alleen van vandaag en deze week, maar ook van het afgelopen weekend en alles wat men te vieren heeft, dat een ieder mag ervaren wat een voorrecht het is om een nieuw levensjaar te ontvangen. En dat slechts uit genade. Reinig ons zo en neem ons hart, ziel en verstand. Elke taak, elke gedachte, elke stap, maar ook elk woord dat we zullen spreken. We dragen aan u allen die worstelen met hun gezondheid, met ziekte, met depressie, met onzekerheid, met pijnen, met angsten, met hulpeloosheid, met gebrek aan middelen. Vader, ook de ouderen, de senioren burgers brengen we bij u. Maar ook ieder die zorgt voor hen, o Vader, dat ze alleen maar liefde mogen ontvangen en zich geborgen mogen weten. En zo komen wij, o Heer, ook met een ieder die uw hulp nodig heeft. Zet ons op hun pad. Laten wij kijken om ons heen wat u ons aanreikt aan anderen, o Vader. Wat u ons laat zien. Hoe wij moeten helpen, help ons, Vader, zodat wij samen gebonden kunnen zijn met
koorden van uw liefde, om zo te groeien in een perfect bouwwerk waar u zelf de hoeksteen bent, o Vader. Maak ons tot een zegen en zegent u ons overvloedig. In de naam van Koning Jezus. Amen, ja, amen. Ik verhoor.